Simpeltjes, welkom op het YouTube-kanaal van Kev Rides. Dit is Eddie de Clown in Walibi Holland tijdens de Halloween Pride Nights. Kevin heeft hier een hele leuke avond doorgebracht en hier komen de beelden. Vreselijk. Hey en leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe vlog van mij. Ik ben vandaag in Walibi Holland samen met Herman. En ik sta hier voor de nieuwe attractie die in 2016 open zal gaan. En ondertussen zijn ze al een beetje bezig met station en zo. Ik sta hier ook echt heel erg onprofessioneel op een ton. Ik heb net een filmpje gemaakt. Ik ga er even van afspringen. Oh, vlog gaat fout, vlog gaat fout, vlog gaat fout. Dat is normaal. Ja, dat is echt een sowieso. Ja, sowieso. Maar zoals je kan zien, ze hebben een of andere ingang voor het station, zeg maar. En dat doet me... Ik ben trouwens heel erg rood. Ik heb het echt fucking warm mee. Maar wat ik zeggen wou, de ingang die lijkt wel alsof het voor vier rijtjes naast elkaar is. Of zeg maar gewoon iets heel gek. Ja, voor een hele brede trein. Ja, voor een hele brede trein. Dat leek er wel op. Dus maar ja, we gaan het allemaal zien, want er is nog steeds niks over bekend en zo. Ik denk ook niet dat het nog dit jaar komt, hoor, trouwens. Maar in elk geval, wat ik net ook al zei, we zijn dus in Walibi Holland. En je kan ook natuurlijk wel raden van voor. Je hebt het ook in de titel kunnen lezen. We zijn bij de Halloween Pride Nights. Superleuk, super niet gezellig. Super druk. Ook druk, zo is niet normaal, jongen. We hebben gewoon een half uur voor de ingang gestaan. Om überhaupt het park in te komen, moet je eerst je pas laten controleren, fouilleren, al dat soort dingen. Maar we zijn al voor binnen en dat gaat het om. En het is nu ondertussen 1:30 of zo, weet ik veel. Wat is het eigenlijk? We zijn echt van die... Ja, het is 1:50. Ja, dat weet ik gewoon, dat wist ik wel. We lopen op dit moment op de Scarce on the Things. Wat is dat ding dan? Wat is dat voor ding? Wat is deze? Wat kan deze doen? Kan dat draaien? Kan het draaien? Wat kan die doen? Kan dat draaien? Er zit gewoon op... Ah, gadverdam. Oh man, kerel man. Kijk hem man. Het is gewoon helemaal groen, man. Zo, wat gebeurt daar, deze? Hi, my is die niet open? Is die open? Hè? Is die open? Is die open? Ik denk het niet. We lopen dus op dit moment in Kidsland. Want ja, alle attracties zijn super druk. Overal, volgens mij is het gewoon hartstikke dicht. Er zit geen eentje voor, dus ik wil erin. Ja, we lopen hier gewoon in. Deze attractie gewoon ook. Gewoon. Ja, die doet me ergens aan denken van 2 jaar geleden. Wat een kutapparaat. Er staat zeker een lange rij bij de Alcantara of zo. Gaat hierin. Wat een kutapparaat. Ik ga het gewoon hier weer staan. Ah, dat is gewoon echt fucking raar. Opengooien. We lopen dus nu gewoon echt in die wachtrij hier ook. Maar het leuke is, er zit gewoon geen operator. Kijk, het tokje is gewoon hartstikke leeg. Ja, ik wil wel operator. Hè? Ja. Weet je wat hij doet? Er zit geen eens een sleutel in. Ja, dat ken je joh. Als er een sleutel in had, zit ik zo'n knopje aan, huppakee. Ach, vreselijk. Maar in elk geval lopen hier dus nog steeds in Walibi en we gaan maar gewoon een beetje rondjes lopen, want de attracties zijn een beetje te druk. Ik loop alleen maar rondjes. Ik loop alleen maar rondjes en ik loop alleen maar rondjes, hè. Oh nee, de vlog gaat fout, jongen. Ik kan echt niet over hekjes heen klimmen. Je kent mij, hè? Ik kan niet over hekjes heen klimmen. Oeh, dat ik heb het ondertussen geleerd na 2 jaar. Maar we gaan... Ik heb dat ding serieus nog nooit gezien. Nee, we hebben het nog nooit gezien. We gaan exclusieve dingen zien. We gaan stiekem backstage gaan. Ja, wat zit daar eigenlijk? Ja, is het Jefferson... Hij is er zeker, of niet? Nee, ik weet... I don't know. Dat is kunnen. Haas crates, een garage. Wat de fuck is dit, jongen? Deze wachtrij is ook niet afgesloten of zo. Maar alles is gewoon hartstikke dicht. Dan gaan we huilen. Nou, we gaan huilen. We gaan doorlopen naar. Waar gaan we heen? Weet ik niet. Ja, die kant. Oh ja, wat ik zeg, wel, om 6 uur begint trouwens pas de officiële. Waarschijnlijk hou ik elke keer mijn hand op de microfoon, I don't know. Maar we gaan om 6 uur gaan we dus griezelen. Kom hier ineens bij een grot, hoor. Ja, moet je naar mij gaan kijken? Jij moet even gaan vertellen, want je... Ik weet niet wat je hiermee moet. Nee, we denken van, wat is dit nou, weet je wel. Maar dat is gewoon een of andere kak hier, ho. Ik heb ook gewoon heel random daar een bok staan. Zeg, hé! Oeh, zo schrik me toe, man. En je hebt daar een verlengsnoer en het ziet er echt allemaal heel erg professioneel uit. Ik kan je mobiel blijven. Maar ik denk dat het hier in de avond echt gewoon fucking eng is. I don't know. Onrijd gemaakt! Zo, mijn stem er nog een beetje over. We zitten op dit moment in een hele mooie, met goed gegrasmaaide attractie. Die niet duurt. Oh, daar staan ze gewoon stil. Kijk dan, daar staan ze gewoon stil. What the fuck is dit dan? Een of andere storing. Oh, storing. Storing gemaakt!
rijdt. Nee, maar ik zit trouwens achter het stuur, maar ik stuur niet mensen. Kijk, dat kun je ook wel zien, hè? Maar kijk, als je nou wel stuurt, je gaat bijvoorbeeld nu naar links sturen, dan gaat hij gewoon naar rechts, kijk. Dat is toch raar? Ja. Dat is toch helemaal raar? Dat is belachelijk, dit ding is niet goed. Dat is gewoon belachelijk, joh. Nou, echt belachelijk. Oh god, we staan stil, joh, mago. Wat is dit dan, joh? Het is echt Walibi kwaliteit. Ja, man. Omdraait gaat fout. Nee, dat is weer een hele slechte. Nou, we zitten dus nu in de oldtimers. Hartstikke leuk, hartstikke gezellig. Vreselijk niet te doen. We zijn onderweg naar... Waar gaan we naartoe? Naar de uitgang. Woe! Gaan naar... Naar de brug. Dus jij bent op de brug. We gaan naar de Efteling. Oh, man. Man. Oh, er komt ook gewoon niemand meer achter ons aan. Voor mij is die gewoon storing. Ja. Kijk, wat gebeurt er dan? Oh, is dat... Moeten we eruit komen? Oh, storing. Of misschien omdat we aan het filmen zijn, dat kan toch niet? Nou mensen, we worden dus nu geëvacueerd uit de oude tuffers. Oh, die mijnen moeten eruit. Oh, die mijnen moeten er, kijk. Die lopen, what the fuck? Waarschijnlijk is het gewoon omdat die... Die zijn wel de poot eruit hebben gestoken ofzo. Zou dat het zijn? Ik denk het eigenlijk wel. Oh my god, gaat hij daar helemaal die mensen aanspreken dan? Oh my fucking ja, god. Nou, ze zijn er dus uitgeboezemd, om het zo maar even te zeggen. De reden was omdat ze dus met benen uit... Denk ik. Denk ze. Nou, het staat helemaal nergens op. Of hij is gewoon te zwaar. Dat hij misschien niet twee maanden... Nou, nee, dat lijkt me onzin. Oh my god, wat nou weer? Worden wij er nou ook uitgetiefstraald? Of niet? Ze kon ook een onderrijd aan maken. Ben jij mag niet filmen in het park. Maar dat doe ik wel lekker wel. Jongen, als we er hier moeilijk over gaan doen... Dan onderrijd? Dat zal toch erg zijn? En je mag geen onderrijd maken. Maar dan mocht je bij de Rattlesnake ook niet. Mike Tabuur. Oeh! Nou, wat is dit een... Wat is dit? Ik heb een open volgende. Ik wou net zeggen, maar... Oh my god, kijk wat daar gebeurt. Hier, er stapt gewoon iemand uit. Er stapt iemand uit. Wat? Die rent weg. Wacht even, ik ken nou... Ja, je ziet het misschien niet. Die was gewoon het bootje uit... Of het bootje... Het autootje uit... Nou ja, zeg. Wat een raar gedoe hier. Dat volk hier af en toe. Dat volk hier af en toe in Walibi. Dat is nou echt... Dat noemen ze... Walibi. Man. Uitzicht op hele leuke zwanen. Ja, die zwanen zijn er ook klaar mee. Je drinkt ze zo. Ja. Oh my god, wat is dit slecht, jongen. Een paddenstoel. Oh, mooi zeg. Is er nog echt ook? Nee. Ja. Zit ik gewoon heel random in een groen vast? Ja, eigenlijk zit er alleen maar een boxje onder. Dat is de enige reden waarom er een paddenstoel. Nee, dat is Efteling-stijl. Waarom ik een gosma aan het sturen? Dat hoeft nog niet. Ja. Met totaal geen. Wat een crazy lijpe nieuwe ride. Er staat meer stil dan dat we weten. Niet te doen. Ongelooflijk. We krijgen een voorproefje van de nieuwe ride. Dit is het. Hoe zit mijn haar trouwens, mensen? Even serieus. Het zit gewoon weer niet, hè? Nee, dat wist ik niet. Ik weet niet wat je ermee hebt gedaan. Dat weet ik zelf ook niet. Ik had een beetje haast vanmorgen, zeker wat te zien. Kijk, dan zit die jongen echt heel kalm in dat ding, alsof hij niks heeft gedaan. Ja, echt dat dus. Maar wat ik dus wil zeggen, hè? Mensen zeggen wel eens ja... Van als ik mijn haar ga doen, dan moet je haast hebben. Want nee, laat maar, weet je wat, ik wil poep. Doei. Nou, het is toch vreselijk niet te doen. We komen net uit de dinges. Wat was het ook weer? Weet de dingen? Waar gaan we nou heen? Oh ja, weet ik niet. Paviljoen de thee. Paviljoen de dingen. Ik eet de theekopjes. Nee, wat ik zeg wou. We zijn net uit de theekopjes dus geweest. En ik heb altijd zo'n grafhekel aan die theekopjes. Ik weet niet waarom, maar ik had dat snel misgekeerd. Maar je moet wat. Oh god. Jezus, man, kijk wat een drukte hier van mensen. Niet te doen. En het is nog maar het begin, hè, want het wordt alleen maar drukker vandaag. Vooral vanavond gaat het helemaal druk worden. Ik weet niet hoeveel over de paden heen lopen hier ook. Nee, jongen. Wat leuk feitje om te weten ook, is dat het is uitverkocht, hè, vandaag. Uitverkocht. Zowel gisteren. Elke dag is uitverkocht. Bijna wel. En dat is 1 november volgens mij. In tegenstelling van vorig jaar. Want vorig jaar was er voor mij geen enkele dag uitverkocht of zo. Nee. Ver, ik weet dan. Maar deze dag is gewoon uitverkocht. En morgen ook al. Ja. Alleen op 30 en 1 november kan je nog heen. Dus snel daar naartoe gaan. Dat was eigenlijk wat ik wou vertellen. Waar gaan we heen? Ik denk wat eten halen. Ja, we gaan even wat eten halen. Waarom ook niet? We hebben altijd honger. Hongert! Nou, we gaan weer. Doei! Hallo! Op tap Mayonnaise. Ja. Marna. Wat heb jij eigenlijk? Kom maar Mayonnaise. We zitten hier aan de tap Mayonnaise. En aan de croquette. Dat vind ik niet lekker. Deze hebben we even... Oeh, die kan wel, die gaat er wel in hoor.
Nee, we zitten even te chillen. Het is 3 uur. Dus nog 3 uur en dan gaan we giezelen. Ik ben nou al bang. Eddie de Clown merchandise. Moest het toch even zeggen. Heb je ook van die... ja, hoe heet die dingen? Oh, je sleutelhangers. Ja, weet ik veel. Ik was even de naam kwijt. En ik heb deze. Die ga ik kopen. Ja, ga ik ook maar Eddie haar kopen. Hartstikke veel swag en zo. Maar kijk wat leuk. Je kan hier ook een mok kopen met een boksbeugel. Nou. Ik sla je zo in elkaar. Ja, nou, oh, dat ligt in de vel. Oh, wat zijn we toch weer badass. Kijk, ze is even hard gaan. Actie. Oh, ja, actie, nee. Ik heb trouwens mijn mooie haarband gekocht. Vreselijk, zit in mijn tas. Ik denk, ik doe pas op als 6 uur. Dus dat is ook heel erg verlul. Loop ik toch wel, maar dat kan me niet schelen. Ik sta hier trouwens met mijn nieuwe vriend. Kijk. Hi. Meid de Boer is de naam. Wat vind je trouwens van zo'n mooie... Wat is er nou? Ik word heel raar aangekeken door allemaal mensen. Maar dat kan me niet schelen. Nee. Dit is mijn nieuwe vriend. Lekker. Oh, ik zit deze bijvoorbeeld. Oh, fuck. Dat deed pijn, man. Ik word hier mishandeld. Zeg er wat van. Oeh, you touch my... Nog wat. La la la. I ding ding dong. Oh. Vindt hij zo lekker? Nou, dat vindt hij wel lekker. I love you. Gelijk... Zo. Squat man, niet jongen. Ja, jongen, ik wil gelijk even helemaal injecteren. Walibi man, niet. Kijk dat shirt, hè? Wat fucking vet. Fucking vet. Oh, wacht, ik ben homo, wacht even. I love her. Kijk, dat zijn allemaal hele leuke dingetjes, maar allemaal zo duur. Keukenmagneet. Een keukenrol. Mensen staan me allemaal heel raar aan te kijken, maar dat kan me niet schelen. Hé, hey, jij hebt een vluchtelijke. Nee hoor. Nee hoor. Jawel, ik heb jou gisteren gezien. Oh ja? Wie ben ik dan? Ik weet niet hoe je heet. Ja, dan ken je mij niet. Mams! Jij van Tichelaar. Ik hoor niet bij jou. Hoe diep zit je moeder? Dat vraagt ze zich ook wel eens af. Hoe diep is je moeder? Echt van die, oh my god. Niet te doen, niet te doen. Je doet je echt veilig. Ja. Maar moet je even luisteren dan? Het is ondertussen 4 uur, dus dat betekent dat we nog 2 uur moeten wachten. Ach man, waarom ga ik echt hier vloggen bij die muziek? Maar goh. Hé, waar gaan we heen eigenlijk? Maar Excalibur. Oh, nou, dat is waar ik die volk hier ook niet doen. Excalibur. We gaan naar de Excalibur. Echt, weet je dat zeker? Nou mensen, er komt hier dan nog 1 shot hier van de, ja, van de behind the scenes van de bouwplaats. Van de nieuwe, crazy, lijpe nieuwe. Right. Right. En we gaan nu de attractie binnen. Eigenlijk dat is niet mogelijk. Dat is niet mogelijk. Ik zeg, het is ook niet mogelijk dat je je vreten door je reet heen duwt. En dat je uit je bek aan schijt. Ja. Oh, nou hier komt een echte Hudson Bay, jongen. Wat komt hier? Hoe zit ik je moeder? Nou, dat versta ik niet. Kom, we gaan. Hier is de fire pit en hier gaat vanavond gewoon het gebeuren. Maar hier zijn ze al bezig en het is pas 4:30. Ik ga gewoon even naar ze zwaaien. Maar ze zwaaien denk ik niet terug. Ze praten terug, maar alles is Engels. Well, the other one is a cute surprise. Hi. You got a girl back there? You do? Ja, dat heeft hij hoor. Man, for real, I can show you some things. You never want to, yeah, look at him. He has a nice pearly white. Yeah, you do, girl. Look at him. Vinden ze... Ja, ze vindt je lekker hoor. Ze vindt lekker. Ze vindt je lekker. Nou, we gaan weer doen hoor. Dag hoor. Mazzel. Of wie dan? Op je moeder. Oh, ze zijn gewoon al hier begonnen joh. Het is pas 4:30. Hij zit zijn neus aan het peuteren. Vindt hij wel lekker. Kijk. Nou, eens even kijken. Ik ben weg. Hij loopt achter me aan. Dat was de pre-part. Dat is de pre-part. Oh, hij is echt fucking lang gek. Kijk hoe lang hij is.
shit. Oh, daar heb je hem weer. Zo. Jezus, man. Holy shit. Maar kijk hoe lang hij is. Ja, man. Hij is echt, nou, 2 meter 50? Ja. Nee. Zeker wel. Holy shit. Ja. Daar zou je hem hebben. Daar zou je hem hebben. De waterfontein, de blauwe waterfontein. Hij is er weer. En trouwens, als je kijkt. Hi, Mike de Boer. Ik was hier. 24 oktober. Hi. Hij doet alleen niks. Hij staat uit. Jammer. Wow, crazy life in your ride. Je zou wel denken, dit figuur zit dan allemaal kabels vast. Maar dat is gewoon mijn oplading van mijn telefoon. We gaan nou in de zweefmolen. Want ja, je moet natuurlijk ergens in. Want ja, weet je, alles is zo druk. En deze gozer hier voor mij, die heeft net een pizza lopen eten, hè man, zeg eens wat. Een pizza punt, man, doe eens even normaal. Ik heb gewoon een hele pizza weg zitten vreten, de vreetzak. €3,50 voor een pizza punt, weet je, duur. Dat valt best mee, alleen is het een hele kleine pizza punt. Nee, is duur. Ja, oké. Duur. Oh, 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 wat een ellende. Waar ben ik nou weer in beland? Oh, wat een ellende. Ze zijn aan het dansen hoor. Shit, getting down, mensen. Oh. Nou, ik zou zeggen, laat de SM pakjes maar komen. Everybody's screaming. Nou, zeg jij eens even, wat heb je nou weer in je mel zitten? Liggie. Zeg, liggie. Dat is trouwens ook van, dat kan je ook kopen voor de, bij de Halloween Fight Nights. Mooi. Dat is helemaal mooi, jongen. Ik ga trouwens even met Andy de Clown. Oh my god, kijk, exclusieve beelden, man. Oh my god, zijn ze aan het stunten? Wat zijn ze aan het doen? Die boven wel. Dat pleurt erin naar beneden. Heb ik exclusieve beelden, man. Nee. Dikke YouTube-mannies. Nee, schrapje, man. Ik ga even mijn Eddie haar opzetten. Nee, te laat, te vroeg. Oké, nou. Mensen, het is ondertussen 6:02. En kijk wat een drukte. Het is 6:00, mensen. Zuur, maar er gebeurt nog niet zoveel. Dat is wel lekker hoor.
Dat vinden ze wel lekker hoor. Oh my god. Geiler van een broodje euro's, jullie. Meneer, dat is toch al veel eisend? Ja, natuurlijk, maar dat is veel eisend. Wie staat er met zijn hart?
al die posters hier zo, op de flyers, op de website, op al die t-shirts. Dan kan het net zo goed met die ongediertes hier zo op de foto gaan, toch? Ik kom op begrafenissen waar het nog spannender is dan dit. Zwijg! Je hebt mijn volledige aandacht. Ja, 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 ja
speciaal. Wegwezen, wegwezen. En die de clown moeten langs. Holy shit. Check dit dan. Check. Fuck. Ja, kom uit. Krijg je nooit mooi op camera, kijk. Ik wel. Ja, jij wel. Oh my god, echt niet normaal. Kijk dan. Hier, kijk, hier, daar is ze weer. Ik ook. Oké, mensen, we lopen op dit met de quarantaine. Hartstikke eng hier, ik ben hartstikke bang. Kijk, kijk, er zit iemand aan. Oh my god. Best een lekker wijf. Ah, best een lekker wijf. Oh, oh my god. We gaan op dit moment naar Scarecrow's. Scarecrow's echt fucking eng. Dat zijn met die fucking, van die pompoenen. Oh, ja. Vogelverschrikdingen. Ja, en die hangen aan van die kruisen. En de ene is echt en de ander niet. Fucking eng. Nou, we gaan het zien hoor. Komen we. Kijk dan hier, hoe eng. Dat is die echte, hè? Die is nep. Oh. Ja, hij moet het wel zeggen. Pompoenetjes. Oh, stond me dood. Ja, ik dacht al. Gewoon een papierprikker. Het is tevens ook een hele drukke scarezone, zo te zien. Man, man, man. Maar die? Weet je wat ze zeker dan? Omdat hij zich dan niet vast kan houden. Oh, oh. Maar ik wil. Nee, ik wil zo eng, oh my god. Oké, er is er alweer één. Hij loopt met een hark. Dan stopt hij ergens heel erg in of zo.
dak. Dat is een jongen. Dat is een jongen, maar die gilt als een meid. Ja, van zijn moeder onderuit. Dat is een film. Lekker, lekker. Wat is dat een film? Wat is dat? Ja, dat sta je voor lul. Maar die jongen, die gilt als een meid. Hi, Mike de Boer. Ik zal er maar hangen, vreselijk. Hoe is het mogelijk, hè? Hoe is het mogelijk, hè? Met die ogen van dat ding dan. Kijk, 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 kijk. Kijk, kijk, kijk. Hier stonden we toen in de rij ook, hè? Voor Eddie Schönhaus. Hier lopen helemaal niks gewoon, hè? Kijk hoe eng, mensen. Kijk hoe eng. Oh my god, kijk hoe eng. Wat? Moet ik wegwezen? Nou, liever niet. Gaat in de hoek. Hé, dat loopt door. Oh, lekker. Ook wordt hier helemaal weggestoomd. Nou, het regent ondertussen ook lekker. Oh, dan zit ik ook weer tussen die doeken. Oh, moet je nou kijken wat mooi. Nou, die vind ik heel mooi. Die wil ik hebben. Kerel, oh my god, ga weg. Nou, die lust ook wel een patat met mayonaise. Die snikkeldel gaat er wel in, hè? Oh my god. Oh my god. Ga weg. Ah! Sorry. Kerel, man. Au. Ik zie niks. Ik wel. Oh. Ik ben de grappenmaker van de Halloween Fight Nights Club. Laatst riep ik dat ik helemaal niet bang was geworden, maar ik was wel bang. Oh my god. Maar het was helemaal niet Eddie de Clown. Oh my god. Niet grappig. Ga weg. Ah! Wegwezen. Mensen durven allemaal niet. Nee, het is niet veel te... En het regelt ook nog eens, hè? Oh my god. Ja, duurt lang.
Nou moet je even luisteren, ik ben me helemaal de pleuris geschrokken. Ik ben me helemaal de pleuris geschrokken. Ik heb pas het moe bij, hè? Heb je al een epileptische aanval gehad? Ik heb wel een epileep. Een poliep? Oh mijn god, wat is dit eng, wat is dit? Termopoliep. Wat gebeurt hier binnen dan? Ja, flitsend. Nee, jezus man, ik zie helemaal niks. Oh my god. Oh, maar ik zie helemaal niks, man. Ik zie helemaal geen moeder, die stomme ding. Nee. Een hoofd. Oh, lekker. Wat staat daar? Is er van mij van de... Oh my god, ga weg. Ah! Oh, dat is gewoon... Oh my god. Oh my god. Oh, ik snap wel. Oh my god. Dit vind ik wel lekker. Zeker, man. Oh my god, wat is dit dan? Mand van Tichelaar. Die staat hier. Kom maar ophalen. Oh, hij is open. Oh, je verneukt het weer. Wat een Walibi-volk. Oh, mooi. Ah, het zit in mijn haar. Ik ben de weg kwijt. Oh! Ik ben juist niet op hem, hoor. Maar je rent wel weg. De boer! Wat is het? Ik ben bang! Nee hoor! Oh, je hebt iets over de caravans. Dit is een stuk. Eh? Dit is even een stuk. Caravans? Ja. Wat? We worden doodgeschoten! Oh, dat is wat er mis wengen. Kijk. Hou dan maar mee duwen dan. Nou ja zeg. Wat een gek. Ze is lelijk. Ah! Ze is ook nog lelijk. Ah! Ah! Dat is echt lelijk. Ah! Ah! Nee, dat vind ik helemaal niet grappig. Oh my god, dit is echt normaal. Ja man, je hebt geen merk gewoon te duwen als je bang bent. Dat vind ik heel gek. Ja. Oh, wat gebeurt hier nou binnen? Dan allemaal van weg. Ah! Ik ben weg. Oh my god, oh.
Zo, die zag er lekker uit. Wat? Wat? Ze liep serieus zo naar me toe, zo. Hallo. Zo, nou. Ben ik nou? Kom maar binnen hoor, zo. Hallo. Kataka! Goeiedag. Ik ben dus Sjors. Ja. En we zijn de grappenmaker van de Bingo Club. Toch? Lekker. Kijk, dat is een, wat is zo'n ding? Wat is eigenlijk vanmiddag ook? Oh. Oh, dan gaat mijn lichtje uit, oh nee. Voor mij zijn het ook heel veel van mezelf. Oh, je kijkt, kijk. Echt dat je je verbeelden, jongen. Lekker. Hij heeft wel een beetje dikke buik, vind je ook niet? Ja. Oh. Mike de Boer is hier. Het afspraakje van je moeder. Hé, hey, dat is het nummer van vorig jaar. We staan nu, je ziet ons niet, we staan nu bij de Merlin's Castle hier ook. Maar we weten niet eens of die open is, dus we zijn nog aan het kijken. Ja, dat weet ik niet. Open, 5 minuten of zo maar. Ja, een paar minuten, 2 minuten of zo. Volgens mij is die dicht. Nee, hij is al open, ik zweer. Nou, echt vreselijk, niet te doen. Dit was in elk geval de volgende Bali van Halloween Fridays. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vreselijk, die muziek op de achtergrond. Vreselijk. Fijne dag nog. Ja, fijne dag nog. Vergeet gewoon geen duimpje omhoog te geven en te abonneren op ons kanaal. Bij de volgende video. Woo! Oh my god, dit is helemaal dood, man.